zijn eventjes bij de Big Bazaar. Eventjes categorie 1 vuurwerk shoppen. Even kijken wat ze allemaal hebben. Krijtingshot, Volcano, vuurwerk sierpot. Ja, dat zou wel een of andere fontein of zo zijn. Luchthuilers. Ah, die zijn ook lachen trouwens, hè. Die rocketbombs. Ja, die is ook leuk. Van die gooien. Ja man, van die gooistaafjes, hè. Zullen we die ook meepakken? IJsfonteinen. Natuurlijk als je vuurwerk afsteekt ook een vuurwerkbril op. Hè. Flikkersterretjes natuurlijk. Traffic light. Is dat ook wat? Ja, die zijn wel aardig. Ja, die anderen zijn beter hoor. Deze zijn echt beter. Ja, die onderste. Ja. Van Leslie. De Vegas Volcano's en de knetterkegels. Helaas zijn de knetterkegels op. Ja, maar ja, op helaas. Ja. dan komen we toch een keer terug. Knetterballen. En met deze die verkopen ze ook bij de Aldi dan. Ja, dat klopt. Dat die zijn Aldi. €5 of zo. Ja, dan zijn ze duurder inderdaad. Zou je zeggen Aldi is goedkoper, maar Black Bulls. Ja, Hier nog, om een mand met ballen. knetterballen. Zo dan. Nou, leuk assortimentje toch? Gaan eens kijken wat we allemaal gaan meepakken. Ja? Zo, daar zijn we dan. Categorie 1 stoken met Star Fireworks. Je kent hem wel. Doe even subscribe op zijn kanaal hè? En op zijn Instagram. Komt helemaal goed. Kijk wat we allemaal bij hebben. Knetterballen. Vegas Volcano's. Knetterballen, knetterlinten. Grondbloemen. Knetterkegels. Ja, we gaan het zien hè. We gaan even lekker stoken. En dan gaan we een leuke video voor jullie maken. Houdoe. En hoe doet de koe? Moe, doet de koe. Wat een kakkoe. Bij de bonen gegeten. Zo, lekker man. Nog even nasmeulen. En een flinke bolus gelegd. Knetterbal XXL. Hoe gaat die dan? Oh, sorry. Vandaag. Ja hoor. Lekker dan, lekker dan. Knetterbal XXL. Ja, die duren lang hè, die dingen. Ja, steek maar Mooi, gewoon die door. dingen. Vul maar wat in. Ja, oh, dat gaat wel. Dat is wel hard. Knetterlintje. Dat is toch heerlijk, dat is toch gewoon genieten, die geur van vuurwerk. Hè? En dat mag gewoon het hele jaar door afsteken, dat is toch geweldig. Wat hebben we hier? Een knetterkegel. Net de kegel, ja. Oké dan, gaat. Kijk, een beetje de mis. Ja, die is al beter hè. Hier zitten ook de kleuren bij. Zo, die is echt goed. Ja, dat is heel goed. Die was niet helemaal in orde, denk ik. Er zat er nog één. Maar ze waren de kleuren vergeten. Dus. Ja, zoiets. En het brandt ook gewoon onder water door, hè, de lont. Dat is goed. Kijk dan. We zijn zwemmen, hoor. Het borrelt lekker. Zonken, ik zet hem op de rap. Grondbolletje. Ja, die gaat niet. Zullen we een hekskringetje maken zo? Oh.
Oh, oké. Goed, hè? Ja. Kijk hier. Ja, dat is altijd. Rambo's. Rambo en Rambo. Rambo. Oh. Wel aan elkaar. Zo. Welke was dat? Zo, zijn goed, hè? Welke was dat? Is goed. Wel even een beetje de tijd in. Ah, zo. En als je kan leggen, zeker. Ja, verleg hem daar bij het hek. Grondbloemen, 2 soorten, disco flash, kleine kletterballen, knetterlint en hier rambo's en fluiters. Dus daar gaat hij. Oké, is goed. Wat is weer een lintje. Beetje af te nemen. Dat gaat hard, man. Zo, is echt hard, hè? Lekker. Goed, hè? En dit is het resultaat. Zoals het gaat. Je moet meer of Hey, met die grondtollen Hij trouwens, is hè? toch 5 euro per jaar normaal? Ja. Ah, Ja, kijk. Ja, zo ver. ja. Gaat hij dan, de knetterkegel? Hoppakee. Weg ermee. Die dingen zijn echt goed, hè? Ja, die zijn echt goed, hè, die Ja. dingen. Die blijven. Ah, ja. Maar die heb ik net ook gedaan, hè? Vegas Volcano's. Ah, ja. Zo. Echt goed, hè? Zo, hè. Die ballen. Zijn gewoon dezelfde of niet? Gewoon normale ballen. Ja, links op de kant. Jo. Doe even. Vlammetje erop en gas erop. Kijk, er is dus niks mooier dan stoken met de mooie avondgloed in het vooruitzicht. Het hele bos onder de stikstofuitstoot. Jongen. Lekker, man. Gewoon lekker genieten. Oké dan.